Hoog in de bergen staat een hutje. Jeske sloos daar in dat hutje. Met afvalkorn en bier en glühwein. Zullen wij er goed vanaf zijn? Oh jee, ik moet er naar beneden en de piste die is rood. Oh jee, hoe kom ik naar beneden zonder scheur of stoot? Met afvalkorn naar de kloten. Ik neem een slok, een hele grote. Ons hutje gaat nu zeker knallen.